Nieuwe jodiumpillen in de brievenbus bij Zeeuwen die rond kerncentrales wonen. Als het goed fout gaat, dan gaat het goed fout. En dan maken die paar pillen ook eigenlijk niks uit. En verder vandaag. Ouderen voor duizenden euro's opgelicht. En trucjes leren van de panna-koning. Goedenavond. Bij duizenden Zeeuwse huishoudens worden vanaf vandaag nieuwe jodiumpillen bezorgd. Binnen nu en 2 weken liggen ze, als het goed is, op de deurmat. De pillen kunnen gebruikt worden na een ongeluk met de kerncentrales van Borselen of Doel. Ja, het is zo net in de bus gekomen. Voor de kinderen is het natuurlijk belangrijk om ze te beschermen. Maar de vraag blijft natuurlijk, wat als het gebeurt, hè, dan weet ik niet in welke mate het zal beschermen. Weet u ook waar ze voor dienen? Niet precies. Nee, ik verdiep me daar niet echt in eigenlijk. Ze liggen in de kast en daar liggen ze, zeg maar, ja. Bij veel Zeeuwen vallen deze jodiumtabletten komende 2 weken weer op de deurmat. Zeeuwen die jonger zijn dan 40 jaar en in een straal van 20 kilometer rondom de kerncentrale in Borselen of Doel wonen. In totaal krijgen 1,2 miljoen Nederlandse huishoudens deze jodiumtabletten. Maar waarom ook alweer? De bewoners van Zeeland krijgen die pillen omdat er een kerncentrale in Zeeland staat. En als daar een incident bij gebeurt, dan kan daar dus radioactief jodium bij vrijkomen. Radioactief jodium is één van de schadelijke stoffen die in de lucht terecht kan komen bij een kernramp. Het inademen van die stof kan op lange termijn schildklierkanker veroorzaken. Die pil beschermt de schildklier tegen de opname van radioactief jodium. Je hebt jodium nodig om een schildklierhormoon aan te maken. Je kan het vergelijken als de schildklier is een parkeerplaats. En daar rijden auto's op. Als die vol is, dan kan er geen andere auto bij. En het radioactief jodium is dan de auto die er niet op kan. Ik denk dat wij het toch niet meekrijgen als er daar iets gebeurt. Daar zitten we te dichter voorbij. Als het goed fout gaat, dan gaat het goed fout. En dan maken die paar pillen ook eigenlijk niks uit. De kans is natuurlijk heel klein, laten we dat vooropstellen. Maar stel het gebeurt, is dat radioactief jodium dan niet een van onze laatste problemen? Het is in ieder geval een heel goed effectief middel. Het in huis zijn als die wolk overtrekt is er de voornaamste bescherming. En daarnaast is het jodium echt een heel goed middel om je tegen het radioactieve jodium te beschermen. Maar er komen natuurlijk veel meer stoffen bij vrij en daarom zou je kunnen schuilen. De jodiumtabletten zijn dus echt een voorzorgsmaatregel en mogen pas worden ingenomen als dat door de overheid wordt aangeraden. Mensen boven de 40 krijgen de tabletten overigens niet. Onderzoek heeft nooit kunnen aantonen dat de tabletten voldoende effect hebben op 40-plussers. Sommigen die willen het graag hebben. En anderen die hebben zoiets van, nou ja, weet je. En als het gebeurt, gebeurt het. En ja, we moeten het dan maar zien. Ik leg ze netjes in het kastje en ik denk ze toch nooit nodig te hebben. Minstens 8 hoogbejaarde Zeeuwen zijn afgelopen week opgelicht voor duizenden euro's. De oplichters doen zich voor als bankmedewerkers en bellen ook met een nummer van de bank. Later komen ze de pinpas ophalen. De slachtoffers kwamen allemaal uit de Oosterschelde-regio, maar de politie vermoedt dat er nog meer mensen gedupeerd zijn. 600 woningen in Vlissingen gaan de komende jaren van het gas af. Dus koken en verwarmen zonder aardgas. Hier in een deel van het middengebied gaat dat gebeuren en het betreft met name huurwoningen. De gemeente dient daarvoor nu een plan in bij het ministerie van Binnenlandse Zaken. En het is vrijwel zeker dat het doorgaat. Vlissingen krijgt dit project als compensatie voor het niet doorgaan van de marinierskazerne. Uiterlijk in 2030 moet het laatste huis van die 600 van het gas zijn gehaald. Volgens het Openbaar Ministerie zijn een vrouw en haar dochter uit Sint Maartensdijk actief betrokken geweest bij het gijzelen van een Belgische loodgieter, van wie de stoffelijke resten in het Schelde-Rijnkanaal bij Oud-Vossemeer werden aangetroffen. De moeder zou voor de slaapmiddelen hebben gezorgd waarmee de man bedwelmd werd omdat ze hem wilde beroven. Ook heeft ze volgens justitie geholpen bij het wegmaken van het lijk van de man. Waarom deden moeder en dochter uit Sint Maartensdijk mee aan deze zaak? Waarom hebben ze bijvoorbeeld geholpen om het lichaam kwijt te raken? De dochter verklaarde vanmorgen dat ze doodsbang was voor de hoofdverdachte en niet durfde te weigeren. Of hebben ze toch vrijwillig meegedaan? Dat weten we pas als de rechtbank uitspraak doet in deze zaak.
En zijn we nu ready voor een potje panna? Een pannakoning en YouTube-ster op je eigen schoolplein en dan nog scoren ook. Tweevoudig wereldkampioen Easyman, die in Bruinisse woont, was vandaag te gast bij 3 Middelburgse basisscholen. Geweldig, want we gaan nieuwe trucjes leren en zo. Heel vet, echt de beste trucjes die ik ooit heb gezien. De komst van Easyman is onderdeel van de Skills for Life schooltour om kinderen meer te laten bewegen. En de Middelburgse jeugd heeft talent, zag de pannakoning. Ik zie zoveel kinderen vandaag, het is heel moeilijk om de namen te onthouden. Maar SO naar jullie jongens en meisjes. Yes! Dit gebeurt regelmatig in natuurgebied Oranjezon, vlakbij Vrouwenpolder. Het strand is aangewezen om gevonden bommen gecontroleerd tot ontploffing te brengen. Maar daar is de vogelwerkgroep Walcheren niet blij mee. Er is hier geen strandtenten, weinig mensen, dus ik snap de EOD ook wel dat ze hier naartoe komen. Maar dat is aan de andere kant ook het gebied waar die vogeltjes natuurlijk voor kiezen om hier te gaan broeden. Het voelt erg tegenstrijdig dat wij dus als beschermers hier vogeltjes beschermen. En aan de andere kant op diezelfde plek hier granaten en munitie tot ontploffing wordt gebracht. Ja, wat de werkgroep betreft komt er dus een andere ontploffingsplaats. Gedacht wordt aan een vuilstortplaats in Vlissingen-Oost. De gemeente Veren laat weten erover na te denken. Er zijn een hoop mensen die denken dat hij gek is. En dat is een van de redenen om zijn verhaal te doen. Jelle van Wierdum uit Goes is spastisch, aan een rolstoel gekluisterd, maar woont sinds kort op zichzelf. En over die verhuizing gaat het toneelstuk Een eigen huis. Een eigen huis, het lekker naar de zon. En altijd iemand in de buurt die van me houden kon. Wie is Jelle van Wierdum? Dat ben ik dus. En ik ben 32 jaar. En ja, sinds kort woon ik dus op mezelf. Theatermaker Josien de Graaf werkte al eerder met Jelle op het toneel en hoorde van de verhuizing van Jelle. Ik vroeg aan hem, hoe is dat nou? Hij was niet onverdeeld enthousiast en heeft mij daarover zitten vertellen. En volgens mij zei ik toen, zit daar niet een voorstelling in? Jelle speelt zichzelf. Wat is zijn kracht op het toneel? Zijn tekstkennis, zijn humor, zijn spelplezier, zijn timing, zijn energie. Ik mag hem gerust tijdens de repetities een klap met het tekstboek geven als hij iets fout doet. Dat vindt hij leuk. Nee, we hebben gewoon heel veel lol. Dimitri Nijssen speelt bij de Jeugdtheaterschool Zeeland en heeft een bijzondere band met Jelle. Als je Jelle ziet, dan kan je misschien denken van joh, die is gek of zo, maar dat is hij helemaal niet. En zolang je gewoon mensen bij elkaar brengt en mensen leert kennen, gaat het hele verschil en dat gezeik wat er allemaal naast ligt, gaat ook allemaal weg. Ik zou willen vragen of ze de rekening... Zou jij de rekening willen betalen, Elise? Nee, dat vertel ik niet. Jij bent gehandicapt, je zit in een rolstoel, maar je bent niet gek. Nee. Denken mensen dat wel eens? Ja, dat denken mensen wel eens. En dan heb ik dat zelf ook moeite mee. Volgens mij hebben wij wel een klik, Elise. De voorstelling Een eigen huis gaat morgen in première in het Beest in Goes en is in september te zien op het Special Arts Festival in Gouda. Goed gedaan! Het was bewolkt vandaag, grijs dus. 's Middags deed de zon nog een poging er doorheen te piepen, maar dat lukte amper. Er viel wat regen en het bleef koel met 18 à 19 graden. Morgen blijft het ook fris, dat komt door een stevige noordwestenwind. Verder ook morgen weer bewolkt met af en toe regen. En tot zover Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond en heel graag tot morgen.